Daily Minutes, een uitzending zonder serienummer dan maar. En met een uitzending voor vandaag, 17 januari 2019. Dat is het bulletin van donderdag. Ja, het begint deze week een beetje een continuing story te worden. Het lukt me vandaag niet om een volwaardige Daily Minutes uitzending te maken. Het was een extreem drukke dag, die begon met de vergadering en ik ben op diverse plaatsen geweest. Onder andere net voor het maken van deze Daily Minutes naar de dierenarts om Roderickje te laten chippen en nog zo wat onderhoud. Toen ik daar van thuis was en de kater Roderick de stress van het bezoek weer kwijt was, bleek er niet meer genoeg tijd. Mijn track record begint dit jaar dus al slecht, maar het is helaas niet anders. Ik beloof beterschap. Om niet nog een herhaling te hoeven doen en zo met lege handen te staan, gebruik ik voor één keer de uitzending van een andere zendamateur die in Den Haag op de radio te beluisteren is. De uitzending van het programma Media Mix gaat grotendeels over ruimtevaart. Media Mix wordt elke zondagavond uitgezonden en je kunt het door de week downloaden van de site mediamixonline.nl. Mediamixonline.nl. Er is dus vandaag ook geen data aan het eind van deze uitzending. De uitzending van Media Mix die je zo dadelijk gaat horen is van afgelopen zondag. Binnen zit het team van Media Mix. Elke zondagavond van 10 tot 11 Media Mix met Wim Sonderland. En inderdaad, ook vanavond op zondag 13 januari 2019 hier op Den Haag FM 92.0. Een nieuwe aflevering van Media Mix, programma over media, communicatie en wetenschap. Natuurlijk even Rico bedanken voor zijn nieuwe Van Nierop, wat je hiervoor hoorde. En je kan zijn uitzending terugluisteren via de website van Den Haag FM. En dat is natuurlijk denhaagfm.nl. We gaan straks vertellen wat we gaan doen vanavond. We gaan in ieder geval iets doen met de ruimte, heb ik begrepen. Maar daarover later meer. We gaan eerst even kijken naar ons mediamoment. En ons mediamoment van vanavond staat in het teken van 100 jaar radio. We gaan even terug naar gisteren, want toen werd het radioprogramma Theater van het Sentiment op NPO Radio 5 uitgezonden. En het bijzondere was dat de uitzending plaatsvond vanuit de huiskamer aan de Beukstraat nummer 8 in Den Haag. Hier zo dus. 100 jaar geleden heeft Hanso Itzada de eerste radio-uitzending verzorgd vanaf dit adres. En de hele huiskamer was gisteren gevuld met radioapparatuur en bekende radiomensen. Het zag er echter wel wat anders uit dan 100 jaar geleden. Straks praat ik met de presentatrice van het Theater van het Sentiment. En dat is Astrid de Jong. Dat was Astrid de Jong tot vandaag. Want het programma is overgenomen door Bart van Leeuwen. Maar eerst natuurlijk even naar de huidige bewoners van de Beukstraat nummer 8. Want ze waren nogal verbaasd. Nick en Nathalie wonen hier nu alweer zo'n 2 jaar. Nathalie, wist jij wat voor een bijzonder adres je eigenlijk ging wonen? Nee, van tevoren niet. Ik kwam er wel heel erg snel achter. We hebben een mooie plakkaat boven de deur hangen waar inderdaad staat dat hier 100 jaar geleden de eerste uitzending is geweest. Het is ook heel bijzonder dat het dit jaar precies 100 jaar geleden is. Dus ik vrees dat je nog wel wat meer lastig gevallen wordt door de media. Ja, ik denk dat er nog wel wat voor de deur komt staan. Zeker nu ze weten dat hier radio is gemaakt vandaag. Het is gewoon een normale huiskamer, hè? En gewoon een normale woning eigenlijk. Ja hoor, ja, gewoon een doodnormale Haagse huurwoning. Klopt. Met een keukentje, slaapkamertje, lekkere grote woonkamer. Ja, een lekker tuintje erachter, maar inderdaad een doodnormale woning. Wat me wel opviel toen ik hier vanmiddag was, dat jullie ook platen hebben. Klopt, klopt. Ja, we zijn wel allebei muziekliefhebbers. Nou, dat past toch wel een beetje dan. Ja, we hebben het goede huis ervoor uitgekozen. Doe je nog iets zelf met radio? Of heb je iets met radio? Of luister je radio? Nee, niks met radio. Wel met organisatie in de muziek. Ik heb vroeger de popronde in Delft georganiseerd. Een festivalletje. Dus ja, niet echt de radio, maar wel wat wel dingen met muziek doen inderdaad. En toen je merkte dat dus dit een bijzonder adres is wat betreft de radio, ben je toen even gaan googlen van hoe dat nou precies zat? Ja, zeker. Zeker gaan googlen. Veel fragmenten ook van vroeger teruggevonden en foto's van hoe de woning er toen uitzag als een studio zijnde. Is dat veel anders dan nu? Heel anders, ja. Ja, maar je herkent hem nog wel aan de grote ramen. Hoe zie je zelf de toekomst van de radio? Wat luister je zelf bijvoorbeeld nog radio? Ik luister zelf eerlijk gezegd bijna geen radio. Nee, ik kies altijd mijn eigen muziek uit eigenlijk. Platen en anders via Spotify of zo? Ja, bijvoorbeeld. Maar weinig radio eerlijk gezegd. Gaat dat misschien nog dit jaar veranderen nu je weet dat dit een bijzonder adres is? Ik denk het wel, ja. Zeker. Nou, heel veel succes hier om te wonen in een heel bijzonder adres. En denk er goed over na dat dit een historisch adres is, hè? Ja, hartstikke bedankt. Dat doen we zeker.
Hierna sprak ik met de presentatrice van het Theater van het Sentiment, Astrid de Jong. En Astrid is overigens ook bekend van het programma Nachtzuster. Astrid, hoe heb je dit ervaren? Uitzenden vanaf het adres waar 100 jaar geleden Hanso Itzeda de eerste radio-uitzending heeft gemaakt. Nou, ik had eigenlijk niet op gerekend dat de hele kamer vol zou zitten met mensen. Met familieleden en, jullie. Van harte welkom hoor, daar niet van. Ja. En, dus het was wel heel druk, maar uiteindelijk heel leuk. Dus ik ben gewend om in mijn eentje in een studio en dan een beetje rustig. Maar ik vond het ook wel heel leuk. En hier zijn is voor een radiomaker echt, ja, echt een taartje. Het is echt zo leuk. Ja. Je had hele bijzondere gasten, Govert van Brakel en Sander Hogendoorn. Eigenlijk twee hele verschillende personen. Hè? Ja, en dat was ook heel mooi. Ik ken ze allebei. Ik ken Govert van Radio 1 en Sander van 3FM. En Sander is natuurlijk vrij vers. En Govert is echt een oude rot in het vak die alles weet. Een soort encyclopedie. En een wandelende Wikipedia. En nou, dat is echt prachtig kwam dat samen. Want je zag ze uiteindelijk met z'n tweeën, of eigenlijk wij met z'n drieën bonden met dat gevoel van, ja, we willen het liefst de radio maken. Dus het is die liefde voor de radio. Dat gaat dus blijkbaar echt door alle generaties heen. Ja. Ja, wat ik ook heel bijzonder vond, dat je wat familieleden van Itzeda in de uitzending had. Ja, de kleinzoon. Dus alle drie de kleinzoons. Eén heeft zelfs dezelfde naam, Hanso Itzeda. En die vertelde dus over hoe ze hun opa hebben bekeken. En dat ze zelf radio luisteren. En dat ze nog nooit in dit huis waren geweest. Waar dus gewoon een plaket aan de muur hangt voor hun opa. Dus ik vond het, ja, dat, helemaal mijn radiohartje is helemaal een beetje van slag. Wat heb je zelf met 100 jaar radio? Nou, ik draai inmiddels 25 jaar mee. 25 jaar. Ja, dus het grappige is, als je nu terugkijkt, dat dingen als de Breakfast Club en het Weeshuis van de Hits en die oude radioprogramma's. De jeugd van tegenwoordig kent dat helemaal niet meer. Terwijl ik heb daar gewerkt, ik heb daar dingen gedaan. Dus het is super om daar weer eventjes op terug te kijken. En al die, als je Govert hoort over zijn herinneringen over radio-uitzendingen, die heb ik ook natuurlijk. Dus die komen allemaal weer even terug en zo. Dat zijn eigenlijk gouden momenten. Ja, heel mooi. Echt heel leuk. Je staat er soms niet meer bij stil dat je radio hebt gemaakt vanaf Times Square in New York. Of weet ik veel met welke artiesten heb staan babbelen. En dat komt allemaal weer even terug. Dat is echt heel leuk. Ja. Dan even jouw eigen programma wat eigenlijk ook heel lang al draait. En wat een van de weinige programma's die nog 's nachts zal worden uitgezonden. Nachtzuster. Mm-hmm. Dat is nu verhuisd naar de vrijdag op zaterdag. Wat vind je daarvan? Nou, het is nog even wennen. Nou, ik was er heel bang voor. Want ik heb bijna 9 jaar op de donderdagnacht gezeten. Daar worden nu andere programma's uitgezonden. Horizontale processen. Dus iedere werkdag dezelfde. Ik heb die vrijdag gekregen. Ik moet zeggen, ik krijg heel veel goede reacties. Er wordt meer gebeld dan op de donderdag. Er bellen meer mensen met vragen en meer mensen met antwoorden. Dus uiteindelijk pakt het heel goed uit. Behalve dat ik op zaterdagochtend om 7:30 op het voetbalveld moet staan met mijn zoontje. Dus dat is wat minder. Dat is even een uitdaging. Maar ja, radio komt nooit gelegen en het brengt energie. Dus ik denk dat het goed gaat komen. Ik ben al lang blij dat ik er nog ben. Ja, precies. Dus iedere vrijdag op zaterdag van 2 tot 6, als ik het goed heb. Heel goed. Nachtzuster op NPO Radio 1. Ja, luisteren. Graag. Veel succes. Dank je wel, Wim. En dat was Astrid gisteren aan de Beukstraat nummer 8 in Den Haag. En als je het programma terug wil luisteren, Theater van het Sentiment, ga even naar de website van NPO Radio 5. Nog een heel kort klein ander mediamomentje, want sinds vandaag is er weer een jingle een beetje actueel geworden. En die jingle die kennen we natuurlijk nog van vroeger, van Hofstad Radio. Want die luidt een beetje als volgt. Den Haag, hofstad van Nederland, met volle paleizen. En sinds vandaag woont de familie, de koninklijke familie, in hoe heet het ook weer? Huis ten Bosch. Ja, ze zijn vandaag verhuisd. De vlag is voor het eerst gehesen, zag ik op het NOS. Is dat zo? Ja, ze zijn nu officieel verhuisd. Ja. Vanochtend zijn ze verhuisd. Ja. Ik dacht dat ze dat nog volop aan het klussen waren, joh. Nou, ze zijn nog wel aan het verbouwen hier en daar. Maar dan doen ze dan maximaal laatst nog met een rolbehang fietsen. Dus. Ja. Goed. Nou, we gaan even kijken wat we gaan doen vanavond. Ik zei het er net al een beetje. Er is weer heel veel gebeurd op het gebied van de ruimtevaart de afgelopen 2 maanden. En zo lang is het ook alweer geleden dat we ruimtevaartredacteur Erik Laan hoorden in dit programma. Hij is dus uiteraard weer uitgenodigd. De hoogste tijd om weer eens straks met hem te gaan bijpraten op ruimtevaartgebied. Voldoende onderwerpen te bespreken. Verder hoor je Kees natuurlijk met de hoogtepunten uit het medianieuws. En Marco Baai is er natuurlijk ook bij met de mediaagenda en de rubriek ADO in de media. Mediamix ruimtevaartnieuws.
En inderdaad, we gaan naar de ruimtevaart. Het is weer de hoogste tijd om met Erik Laan bij te gaan praten op het gebied van de ruimtevaart. Erik, welkom. Dank je, Wim. Er is weer heel wat gebeurd sinds onze vorige uitzending. Je was begin november hier en je hebt, toen wij het hadden over het feit dat je vanavond zou komen, wat onderwerpen aangeleverd. Maar er is gebeurd, zeg. We kunnen wel de hele dag hier zitten. Ja, laat maar gewoon. Er is ontzettend veel gebeurd in de ruimtevaart de afgelopen weken. Laten we beginnen met, ik denk, het belangrijkste nieuws. De Chinezen hebben de achterkant van de maan ontdekt. Ja. Zo kan je het wel stellen. Zo is het. De achterkant van de maan. En niet de donkere kant van de maan. Dat is heel veel mensen. Wat verschilt ertussen? Nou ja, kijk, de donkere kant, die wordt niet belicht door de zon. Ja, maar op een gegeven moment, als je naar de maan kijkt, dan zie je op een gegeven moment een volle maan. En dat betekent dat de achterkant donker is. Maar een halve maand later, dan zie je zeg maar een nieuwe maan. Oftewel, je ziet geen maan vanaf de aarde. Maar dan is de achterkant belicht. Dus ja, je hebt de donkere kant van de maan. Ja, die varieert gewoon als functie van de maand. Maar de achterkant, ja, dat blijft altijd de achterkant. En die kunnen we dus niet zien? Die kunnen we niet zien, want als je naar de maan kijkt ook, dan zie je altijd dezelfde kant van de maan. En dat is op zich heel bijzonder. Hij draait natuurlijk om de aarde, die maan. Maar tegelijkertijd draait hij ook om zijn eigen as. Ja. En dat komt omdat in al die miljoenen jaren is die draaienergie van die maan om zijn eigen as is eigenlijk opgeslokt door de aarde. He, door eb en vloed van de zeeën en allerlei magma contracties in de aarde hebben gezorgd dat die draaiingsenergie van die maan verdwenen is. En dat we altijd dezelfde kant zien. En het probleem was om wat meer van die achterkant van de maan te zien, of om überhaupt te bekijken, is dat je geen communicatie daarmee hebt. Hè? Precies, als je daar bent, dan kun je niet zeggen van ik straal even mijn radiozender erop af en ik kan ermee communiceren. Je moet dus eerst zorgen dat er een satelliet in een baan om de maan zit die de achterkant van de maan kan zien. Die hebben ze dus, de Chinezen, een half jaar geleden gelanceerd. En die hing daar dus al. En nu hebben ze dus die lander daar neergezet. En die praat dus via die satelliet die daar achter de maan hangt. Ja, maar die techniek is natuurlijk zodanig verbeterd dat nu kan. Want ik kan me herinneren, tijdens die Apollo-vluchten hadden we altijd een tijdje dat er geen communicatie was. Hè? En dan waren ze altijd van, jongens, komt hij weer terug? Nee, maar in Apollo, al die Apollo-landingen zijn allemaal aan de voorkant van de maan. Ja, aan de voorkant. Geweest. Maar als je dan achter, als dat schip. Ja, precies. Als dat schip baan om de maan vloog. Precies. Weet je wel, het moederschip. Ja, ja. Dan was je altijd een tijdje weg. Ja, klopt. Die derde astronaut was altijd even uit het zicht. Uit beeld. Ja, precies. Ja, dan was hij helemaal alleen. Dus dat is nu opgelost door de Chinezen. Wanneer zijn ze precies geland? Wanneer zijn ze precies? Ik denk 2 weken geleden of zo zijn ze geland. Zijn in een krater terechtgekomen, hè? De von Karman krater. Ja, dat is de grootste krater in het zonnestelsel. 2500 kilometer diameter. En dat is een hele bijzondere krater. Want die heeft ervoor gezorgd. Op een gegeven moment een planetoïde is gebotst met de maan. En die krater die daaruit is gekomen, die laat eigenlijk een beeld zien van de maan wat heel diep op de maan zit. Hè. De mantel van de maan is daar zichtbaar. Ja, want ik begreep dat die krater ook 12 kilometer diep is. Ja, klopt. Dat is dus dieper dan onze hoogste berg, de Himalaya. Klopt, ja. Dus dat is een hele mooie plek om echt in de binnenkant van de maan. Je kijkt een beetje in de kern van de maan. Precies. Hè? Ja, dat is ook de reden dat je daar wetenschap wil doen om te kijken wat daar allemaal te zien is. En die Chang'e 4 is dus geland op von Karman krater. En er is ook een rover, geloof ik, losgekoppeld, hè? Ja, die zogeheten U2, want ze hebben het al een keer eerder gedaan. Een paar jaar geleden hebben ze aan de voorkant van de maan geland. Ook met zo'n kleine rover. Nu hebben ze dat opnieuw gedaan. En die rover, die is van die lander afgereden. Die is nu een beetje aan het rondrijden. En overal wat metingen aan het doen aan het gesteente. Want wat gaan ze daar precies doen? Ik begreep ook iets van een biologisch experiment of zo? Ja, er zit ook een biologisch experiment aan boord. Dat is niet zo heel schokkend, hoor. Het is natuurlijk symbolisch wel bijzonder dat je daar levend materiaal heen brengt om te kijken hoe dat zich verhoudt ten opzichte van die omstandigheden bij de maan. Maar eigenlijk de belangrijkste wetenschappelijke resultaten worden verwacht van een sonar, een radarinstrument dat onder die lander zit en die gaat kijken in de bodem van de maan. En je bent er dus al heel diep in de maan eigenlijk, die 12 kilometer die nu. Maar met die sonar gaan ze nog een stukje dieper kijken met die apparatuur. En wat willen ze daarmee bereiken? Willen ze dan kijken wat de samenstelling is van de kern van de maan? Onder andere hoe die maan precies is opgebouwd. En kijk, dat is heel belangrijk voor het ontstaan natuurlijk van de aarde en het zonnestelsel. Hoe is dat precies ontstaan? Want dat is eigenlijk nog best wel een wetenschappelijk mysterie. Ja. Van hoe is die maan nou zo ontstaan?
Want we hebben verder niet zoveel aan de achterkant van de maan. Hè? Want we kunnen er verder weinig mee eigenlijk. Nou ja, uiteindelijk kun je daar hele bijzondere radioastronomie ook doen. Ja, want je bent daar dus uit het zicht van de aarde. Met alle radiogolven die ook Den Haag FM uitstuurt. Ja, dankjewel. Ja, je kunt daar echt helemaal niks horen van de aarde. En echt naar het pure signaal kijken van de diepste krochten van het heelal. Dat is wat ze daar gaan doen. Oké. Okay. Goed, dan gaan we naar een ander belangrijk evenement. Wat natuurlijk ook toch wel heel erg veel in het nieuws geweest is. De New Horizons. Ja, New Horizons. Dat is een sonde die is in 2006 gelanceerd richting Pluto. Op een hele zware Atlas V raket. Een hele kleine ruimteschip. Dus die heeft een enorme slinger gekregen richting Jupiter. En is toen in 2015, in 9 jaar heeft hij erover gedaan om bij Pluto aan te komen. En die is daarna zeg maar langs Pluto gevlogen. En die gaat met een snelheid van 17 kilometer per seconde. Is hij uiteindelijk bij het zogeheten Kuiperbeltobject Ultima Thule aangekomen. Ja, ik begreep dat hij toen hij langs Pluto is geweest. Hebben ze hem in een winterslaap gezet. Wat bedoelen ze daarmee? Dat de communicatie uit is geschakeld? Ja, de communicatie is uitgezet. En alle systemen zijn eigenlijk uitgezet om gewoon maar even de batterij te sparen. Maar hoe kan je er weer opnieuw contact krijgen? Dan moet er toch iets nog werken? Ja, nee, er bestaat altijd een soort van radioverbinding. Heel basis. Met een piepje één keer in de zoveel dagen. Een soort batterijlamp. Ja, precies. Om hem toch weer te kunnen opwekken. En dat is gelukkig gelukt. En hij is nu langs dat object gevlogen. Ja, en die Ultima Thule, wat is dat precies voor ruimteobject? Ja, dat wordt een planetoïde genoemd. En ja, er is een hele klassificatie van allerlei objecten in het zonnestelsel. En de Ultima Thule is een zogeheten Kuiperbeltobject. En dat betekent dat het in een afstand van zo'n 30 tot 50 astronomische eenheden van de zon zit. Pluto is ook een Kuiperbeltobject. En Ultima Thule is er ook. En dat is een heel kleintje, het is 31 kilometer groot. En je moet bedenken, als je daar dus met een snelheid van 17 kilometer per seconde langs vliegt, dan heb je misschien maar een half uurtje om daar even naar te kijken. Ben je er weer voorbij. En dan ben je er weer voorbij. En dat hebben ze dus echt, een paar jaar zijn ze bezig geweest om precies goed er langs te vliegen. Hè? Want dat best is wel knap eigenlijk. Ja, dat is best wel knap om dat heel nauwkeurig te doen. En hij is nu weer verder naar een volgend object aan het vliegen? Hij is nu verder gevlogen en ze zijn nu aan het kijken van waar hij nog meer langs zou kunnen vliegen. Ja, want hoe ver staan deze objecten van de aarde af? Nou, hij is nu, die New Horizons is nu ongeveer op 6,8 miljard kilometer. 6,8 miljard kilometer. Het is naast de deur. Hè? Ja. Ja, precies. Dus als het radiosignaal, het signaal van het ruimteschip, als dat richting aarde wordt gestuurd, doet het er ook zo'n 8 tot 9 uur over voordat het aankomt. Dat het hier is. Ja, want de lichtsnelheid 300.000 kilometer per seconde. Ja. We praten met Erik Laan hier in de Mediamix op Den Haag FM, onze ruimtevaartdeskundige. En even een vraag van een luisteraar, Erik. Kan je in het kort even uitleggen wat het verschil is tussen een planetoïde, een meteoor en een komeet? Want dat is soms een beetje onduidelijk. Ja, en er hoort misschien nog iets bij. Planeet, hè. We hebben de planeten. En dan ga je vanaf de zon, heb je Mercurius, Venus, Aarde, ja. Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus. Dat zijn de planeten. En alles wat verder nog om de zon heen draait, noem je eigenlijk een planetoïde. Dat zijn kleine planeten. Je noemt bewust Pluto niet. Hè? Nee, Pluto is ook geen planeet meer. Maar is een planetoïde. Van de zogeheten Kuiperbelt object. Die zitten op een afstand van tussen de 30 en 50 astronomische eenheden. Eén astronomische eenheid is de afstand van de zon naar de aarde. En Pluto staat ongeveer zo'n 40 keer verder weg vanaf de zon dan de aarde. Dus dat zijn planetoïden. Dat zijn eigenlijk niet de planeten, maar de kleine planeetjes. Hè? Zo kun je ze wel noemen. Dan had je nog meteoor. Nou, dat zijn in feite ook planetoïden. Maar die zijn groter? Nee, iets kleiner. Oh, nog kleiner? Kleine rotsblokken. Oké. En op het moment dat die de aarde raken en in de atmosfeer komen, dan praat je in feite over meteoor, een vallende ster. Dan zie je een streep. En als ze op de aarde geland zijn, zijn ze een meteoriet? Dan zijn ze een meteoriet geworden, ja. Ja, okay. Ja, dus dat is ook nog wel eens verwarrend. Ja, precies. En dan heb je ook nog kometen. Ja? En dat zijn objecten die maken een zogeheten ellipsvormige baan om de zon. Want al die planeten die maken mooie, bijna cirkelvormige banen. Maar zo'n komeet
die kan wel op 1000 astronomische eenheden zitten en dan naar de zon toe vallen, heel dicht langs de zon vliegen. Dan krijgen ze een mooie staart, omdat al dat komeetmateriaal, het is eigenlijk een vieze sneeuwbal, die in de buurt van de zon komt. En dan zie je een prachtige staart en dan zwiept die weer weg naar 1000 astronomische eenheden. Dat zijn, en er zitten miljoenen, miljarden van die kometen zitten heel ver vanaf de zon en af en toe valt er eentje terug naar de zon. Oké, nou dan gaan we terug naar een planetoïde en dan gaan we het even hebben over de planetoïde Bennu. Bennu, ja. Klopt. Wat is Bennu? Nou, Bennu is ook, zoals je zegt, zo'n planetoïde die om de zon heen draait. Het is een vrij klein object. En je moet er maar eens plaatjes van zien. Dit is een soort vierkante bal eigenlijk. En daar zijn de Amerikanen in 2016 hebben ze de Osiris Rex ruimteschip heen gestuurd. En die is daar inmiddels aangekomen en is nu in een baan om die planetoïde. En daar zijn ze foto's van het maken. En ze gaan daar binnenkort, ik weet niet precies wanneer, gaan ze echt landen op die planetoïde. Gaan ze een sample van het oppervlak pakken. En in 2023 moet dat sample of dat monster weer terug zijn op aarde voor verder onderzoek. Dat is wel interessant. Ja. En hoe ver staat die planetoïde Bennu? Ik vermoed, ik heb dat niet opgezocht, maar ik vermoed dat die ergens tussen Mars en Jupiter ergens zit. En want de hele, overal vind je ze wel. Er zijn echt miljarden van die objecten. Maar de meeste van die objecten zitten tussen Mars en Jupiter. De zogeheten planetoïde gordel. Planetoïde gordel. Ja, precies. Ja. En dit is niet de enige missie die naar een planetoïde gaat. Want ik geloof dat die Japanners ook bezig zijn. Ja. Ja, de Japanners die hebben de Hayabusa 2. En je had ooit ook Hayabusa 1. 2003 was die gelanceerd. Die hebben uiteindelijk een heel mini-sample teruggebracht naar de aarde van een planetoïde. Dat is niet echt helemaal goed gegaan, dus ze gingen nog een keer. Hayabusa 2 is die genoemd, die missie. En die is ook vorig jaar, september ongeveer, aangekomen bij de planetoïde. En dat vind ik altijd moeilijk uitspreken. Ryugu. Volgens mij hoe je dat uitspreekt. Ja. Ryugu. En inmiddels ook in een baan om die planetoïde gekomen. Dat ruimteschip heeft twee landers laten neerstorten eigenlijk op die planetoïde om daar te landen. En want de zwaartekracht is heel laag van die dingen. Dus over neerstorten kun je bijna niet spreken. Weet je wat ik bijzonder vond van deze missie vanuit Japan? Dat ze naar iets toe gingen waarvan ze geen flauw idee hadden hoe het eruit zag. Ja, nee, dat klopt. Hetzelfde eigenlijk met die Osiris Rex. Want er waren ook wel foto's van waar die ongeveer is. Maar dan zie je een klein puntje. Ja. Wat er echt in dat puntje zit, ja, dan moet je dan achterkomen door daarheen te gaan. Maar hoe kan je dan precies zorgen dat dat ding daar ook terechtkomt? Ja, wat ik zeg, als je daar met telescopen vanaf de aarde... Weet je wel waar die staat. Weet je waar die staat. Alleen je ziet niet hoe die eruit ziet, omdat het zo'n klein ding is. Dat is wel bijzonder, want ze hebben van die Ryugu nu inmiddels, geloof ik, wel wat ideeën hoe dit ding eruit ziet. Hè? Ja, dat hebben ze uitgebreid. Foto's hebben ze daarvan gemaakt en zelfs vanaf het oppervlak foto's gemaakt. En het ziet eruit dat ze dus ergens deze maand of volgende maand dat ruimteschip een soort van stukje dynamiet laat neervallen op die planetoïde om te zorgen dat er een ontploffing ontstaat. En dat ze dan daardoor heel veel materiaal van het oppervlak wegblazen. En dat ruimteschip Hayabusa 2 gaat dan richting die krater die ontstaan is. Om daar ook een sample of een monster om monster mee te nemen. En om weer terug te brengen naar de aarde. Dus dat is wel interessant. Ja, dat is dat heel interessant om te zien hoe dat gaat gebeuren. Zijn er nog meer missies op deze manier die op stapel staan? In de plannen zitten van alles. Bijvoorbeeld is ook een plan om een ruimteschip naar Pluto te sturen weer. Omdat Pluto is heel interessant vanwege die New Horizons. Ja. Maar om in een baan om Pluto te komen. Okay. Ja, want die New Horizons is met een snelheid van 70 km per seconde voorbij geflitst. Maar je moet daar eigenlijk gaan remmen en dan gaan draaien om die planeet om hem beter in kaart te brengen. Nog even een ander onderwerp, Erik. Ik denk tot slot zo te zien op de klok, want de tijd tikt verder. SpaceX, daar heb je ook nieuws over. Ja, klopt. Want die zijn heel druk bezig nu met het voorbereiden van een bemande... of ik moet zeggen, een bemenste capsule op de Falcon 9 raket. Want uiteindelijk moet die Falcon 9 dus mensen gaan brengen naar het ISS, International Space Station. Ja. En ze gaan een testvlucht doen met de zogeheten Crew Dragon. Ja, want ze hebben eerder al vracht gebracht naar die ISS. Maar dat willen ze ook met mensen gaan doen. En daar gaan ze binnenkort een testvlucht voor uitvoeren. Zonder mensen erin. Maar hij moet op de automatische piloot richting International Space Station om te laten zien dat werkt. En de verwachting is ergens in de loop van het jaar dat ze dan ook daadwerkelijk met twee astronauten naar het International Space Station vliegen en weer terug.
Want is er nu geen andere mogelijkheid om naar de ISS te gaan? Ja, toch? Jawel, de Soyuz. De Soyuz, zoals altijd. Alleen, ja, dat is natuurlijk met de Russen. Daar betalen de Amerikanen zo'n 70 miljoen dollar per stoeltje voor. Beetje duur. Om iemand omhoog te krijgen. En ja, het is natuurlijk voor de Amerikanen wel een stukje prestige om dat ook weer zelf te kunnen nadat de Space Shuttle is gepensioneerd. Maar ja, die SpaceX is toch een commercieel bedrijf? Ja, maar in principe, ze krijgen de opdracht van NASA om dit uit te voeren. Dus de opdracht van NASA. Maar is dat dan ook goedkoper eigenlijk? Het is goedkoper. Toch wel? Ja, als je kijkt naar die Space Shuttle, hoe duur dat was. En dan praat je bijna over 500 miljoen dollar per vlucht. Maar als je dat vergelijkt met de Soyuz, want dat is toch wel een beproefde manier. Hè? Dat is al een paar keer op en neer gevlogen. Ja, die is redelijk betrouwbaar. Ja. Dat klopt. Maar als je kijkt dat Amerikanen straks voor een vlucht met die nieuwe Crew Dragon gaan betalen, dan praat je over 20 miljoen dollar. Okay. In plaats van 70. Dus we gaan belastingbetaler, Amerikaanse belastingbetaler zal blij zijn. Nou, dan komt het voor ons ook een stukje dichterbij. Ja, toch? Ja, precies. Goed, Erik, dankjewel voor het bijpraten op ruimtevaartgebied. En graag tot de volgende keer. Tot de volgende keer, Wim. Het medianieuws op Den Haag FM met Kees Roken. Goedenavond. Welkom bij het medianieuws met vanavond de volgende onderwerpen. De verhoging van het lage btw-tarief heeft gevolgen voor de prijzen van gedrukte kranten. En steeds meer huishoudens stoppen met het tv-abonnement wat ze hebben. Eerst de kranten. De verhoging van het lage btw-tarief dat per 1 januari is ingevoerd is door diverse krantenuitgeverijen aangegrepen om de prijzen van de kranten in de losse verkoop flink te verhogen. Er is een uitschieter van 30% en er zijn zelfs kranten die nu 3 verschillende prijzen hanteren. Bij de persgroep stijgen de gemiddelde prijzen tussen de 7,7 en de 10,6%, met een enkele uitschieter naar zelfs 30%. Er is een vergelijking gemaakt van de meest recente gegevens van september 2018 en januari 2019. En eerdere gegevens van begin januari 2018 zijn bij navraag niet beschikbaar. Zo meldt de afdeling losse verkoop van de persgroep. Het meest opvallende aan de informatie zijn de cijfers met betrekking tot NRC en NRC Next. Deze kranten die hanteren sinds januari namelijk 3 prijzen. De weekdagen worden nu ook gesplitst. Voorheen werd er voor de weekdagen een prijs van 2,60 gerekend. De nieuwe prijs voor de krant op maandag, dinsdag en woensdag wordt nu 2,99, een stijging van 15%. En de krant op donderdag en vrijdag kost voortaan 3,39. Vergeleken met de oude prijs op die dagen is dat een stijging van 30%. De zaterdagkrant van NRC en NRC Next hebben de laagste stijging van alle kranten. Hier betaal je 3,6% meer, namelijk 3,99. Bij de Telegraaf Media Groep stijgt de prijs van een telegraaf op weekdagen met 13,2%. Van 2,20 naar 2,49. De zaterdagkrant kostte in 2018 3,30 en nu is dat €3,49 geworden. Dat is bijna 6% meer. Steeds meer huishoudens stoppen met tv-abonnement. Onder de groep twintigers heeft ruim 1 op de 10 huishoudens geen lineair tv-abonnement. Onder alle Nederlandse huishoudens is 1 op de 20 huishoudens zonder televisieabonnement. Dit blijkt uit het rapport Video Behavior of Dutch Consumers. Dat is een rapport van bureau Telecom Paper. Volgens het rapport is er sinds maart 2018 een versnelling te zien in het aantal huishoudens dat geen lineair televisieabonnement heeft. 7% van de huishoudens verwacht het televisieabonnement op te zeggen in de komende 2 jaar. Toch behoudt het overgrote deel van de abonnees haar abonnement en is lineaire televisie de meest populaire vorm van die videoconsumptie voor de gemiddelde Nederlander. Wim, dat was hem voor vanavond. 100% Mediamix met Wim Sonderland. We gaan naar Marco met zijn media-agenda. Marco, goedenavond. Ja, geen spaceship. Nee, ik ben gewoon met de auto vandaag. Je begon met de auto? Ja. Je hebt hier de snelheid gehouden? Ja, geen 17 km per seconde. Man. Heel goed. Ik dacht dat die capsule van jou was. Hier op, maar die was natuurlijk van Erik. Die was van Erik. Ja. Die is al thuis hoor, moet je maar denken. Ja, die is al thuis. Ja, oké, Wim. Ja, ik moest weer even zoeken. Er is niet zo heel veel te doen in Den Haag. Ja, er is altijd wel wat te doen, maar niet qua evenement of zo. Of zaakjes waar je echt bij moet zijn. Eentje zeker wel, want dat is speciaal bedoeld voor alle boekenwormen.
Oké, die zijn er ook. Ja, en wat bedoel ik daarmee, boekenwormen? Dat zijn die mensen die dus van een goed boek houden. Peter, jij, kijk, jij leest toch ook wel eens een boek? Nou, te weinig eigenlijk. Te weinig. Alleen als ik op vakantie... Ik heb nog een heel stapeltje liggen naast mijn bed waar ik aan wil beginnen. Maar ik zit ook te veel op internet. Zijn dat echte boeken of is dat een e-reader? Nee, echte boeken. Dat vind ik dan wel fijn. Van papier, waar je echt nog zo'n vouw in kan maken. Ja, precies. Van waar je bent gebleven. Dat vind ik gewoon lekker. Ja. Ik heb er nog een stuk of 10. Dus ik moet gewoon dringend weer een keer op vakantie. Dan kan ik even een paar boeken lezen. Maar er is dus een evenement, begrijp ik, rond de boeken. Ja, zeker wel. Niet zomaar eentje. Want aankomende week is het weer 4 dagen lang de 24e editie van Winternachten in Den Haag. En met deze winternachten bedoelen we natuurlijk het Internationale Literatuurfestival. Want Writers Unlimited, Winternachtenfestival Den Haag, dat is het belangrijkste jaarlijkse literatuurevenement van Nederland. Van 17 tot en met 20 januari brengt Winternachten internationale en nationale schrijvers samen met het publiek. Dus zeker even gaan kijken. Nou, 4 dagen lang zijn er optredens, gesprekken, discussies, interviews, voordrachten, films en muziek. In onder meer Theater aan het Spui, maar ook in het Filmhuis Den Haag, Het Paard en Theater Dakota. Waar is het eigenlijk? Theater Dakota. Weet ik ook niet. Moeten we zelf een keer opzoeken. Gaan we een googeltje doen. Zijn er nog meer trouwens hoor, locaties waar die meedoen met het Winternachtenfestival. Nou, Winternachten, dat geeft het woord aan schrijvers en dichters over brandende kwesties van nu. Dus het heden. En het festival dat presenteert gesprekken, proza, poëzie, spoken word en films op 12 Haagse podia. Nou, ruim 80 binnen- en buitenlandse auteurs die komen naar Den Haag om daar een zegje te doen dus. Nou, wil je meer weten hoe en wat en wanneer? Kijk dan op www.writersunlimited.nl. En het Theater Dakota bevindt zich aan de Zuid-Laarenstraat nummer 57 in Den Haag. Dat is vlakbij bij de Leiweg toch daar? Is dat, Ja, dat kan wel, ja. Toevallig in die oude school daar, zat daar vroeger. Nee, maar staat inderdaad. Ik heb hem ook hier staan. Dat is een fotootje van een school, ja. Dus ja, daar heb je nog op school gezeten, dat weet ik toevallig. Nou, kijk eens. Het was een MAVO. Nou, aankomende week is het voor deze winter ook weer de laatste kans om een rondje te schaatsen voor de deur van het koelhuis, Wim. Ben je al geweest? Nee, heb je zo uit het vet gehaald? Nee, nog niet. Want tot en met 20 januari is de schaatsbaan van Cool Event nog geopend. Dan kan je dus nog genieten van een hoop ijspret op deze supergezellige ijsbaan. Je kan trouwens ook. Ik vind het helemaal geen weer voor een ijsbaan. Het is meer dan 10 graden. Het is veel te warm voor de tijd van het jaar. De mensen hebben weer last van hooikoorts. Ja, en nou, muggen natuurlijk. Hè, die speciale mug hier in Den Haag schijnt. Ja, er zijn muggen die nu overleven, die anders dood gingen. Ja, dus, ja, dat is wel tricky trouwens. Hoor. Ja, we zullen even een paar gaatjes vriezen. Maar volgens mij vanaf volgende week gaat dat gebeuren. Ja, toch? Volgende week, eind van de week. Dus over een week dan is het iets van 3 of 4 graden. Maar... Nou, vorig jaar was het er ook ineens raak in februari volgens mij. Dat heftig sneeuwde. Ja. Nou ja, je kan sowieso ook nog wel Ice Paradise schaatsen in Leidschendam. Ja. Die hebben ook bij nog steeds die baan liggen daar bij Leidschagen. Of de Mol of de Netherlands, moeten we nu zeggen. Maar, ja, het wordt wel een ingenieus. Ja, het wordt mooi. Een drukwekkend ding daar hoor. Ik liep er vanmiddag nog even doorheen. Ja. Hey, maar uiteraard kan je op Cool Event ook nog een paar schaatsen huren om daar te schaatsen. En kan je jezelf opwarmen met allerlei lekkere koek en soepie. Nee, dat opwarmen hoeft dus niet. Daar ga je buiten staan. Afkoelen dan. Afkoelen schaatsen in je t-shirtje inderdaad. Ja, precies. Nou, wil je meer info over het schaatsen, kijk dan op www.cooleventscheveningen.nl. Want daar staat het in een en ander nog even omschreven. Dankjewel. Dit is Media Mix met nieuws, informatie en muziek. Den Haag. En het is nu tijd voor ADO in de media. Ja, dat gaat ook weer beginnen, Wim. Ze hebben even niet gespeeld, hè? Nee, dat klopt. Het was winterstop. En ze zijn, als het goed is vandaag, zijn ze teruggekomen van het trainingskamp. Vanuit het Turkse Belek. Want daar hebben ze dik een week gezeten om lekker op temperatuur te komen en een beetje te trainen. Ze hebben daar trouwens ook 2 oefenwedstrijden gespeeld. Ze hebben er dinsdag eentje gespeeld tegen Trabzonspor. En die hebben ze, daar heb ik nog even zitten kijken, stiekem zo tussen de scènes door op mijn werk had ik het bij. Want het was online, werd het uitgezonden. Oh. Maar ze kregen om mijn oren met 3-1. Ja, dat had ik gelezen, ja. Helaas. En dat was afgelopen vrijdag ook zo. Want toen speelden ze tegen Başakşehir. Dat is ook een Turkse club. En ook daar... Verloren met 3-1. Verloren ze met 3-1. O jee. Dus, oefenwedstrijden zijn niet zo goed. Nee, ik hoop... Ja, maar goed, daar is het niveau ook wat hoger volgens mij. Van die, ik geloof dat Baksi hier, dat staat volgens mij bovenaan ergens. Oké. Het is geen schande dus. Nee, absoluut niet. Hey, en dan liet Alfons Groenendijk zich nog even uit tegen Omroep West afgelopen week.
Want ondanks dat er misschien spelers gaan verdwijnen, of sterker nog, daar is er al eentje verdwenen, komen er geen nieuwe spelers bij tijdens de winterstop. Dus geen versterkingen in de transferperiode, helaas. Is die nog steeds die transferperperiode, of is die gesloten? Nee, ja, dat tot 31 januari. Ja, dat is van de maand. Volgens mij precies de maand januari. Ja, klopt. Maar goed, er is waarschijnlijk geen budget. Dus ondanks dat we dan misschien ook een paar knaken kunnen pakken, ja, wordt er niks geïnvesteerd. Dus dat is wel jammer. Want het is ook wel zorgelijk, omdat er nog steeds heel veel geruchten gaan dat Nasser El Khayati misschien wel weggaat. Oh. En dat hij misschien een stap maakt naar een andere club. Een van die clubs is trouwens Galatasaray, ook uit Turkije. Die waren wel heel erg geïnteresseerd in hem. Die hadden ook wat scouts zitten daar. Tijdens net zeggen, die zaten natuurlijk aan de kant. Ja, die zaten daar bovenop het vuur. Dus die konden goed over de schouders meekijken. Maar ja, dat zal niet zo gunstig zijn voor ADO. Want ik denk dat hij toch wel de spelmaker is. En hij is toch ook wel goed voor de meeste doelpunten. En Alfons Schoenendijk heeft ook al gezegd, stel je voor dat hij weggaat en we verdienen daar een goede cent aan, dan gaan we dat niet investeren in een andere speler. Want een speler van zijn niveau, dat kan je toch niet halen met dat bedrag. Dus dat klinkt wel heel raar eigenlijk. Ja, ik wou zeggen, want je vangt toch ook behoorlijk wat geld als je een speler verkoopt, zou ik denken. Ja. Nou ja, ze verwachten dat ze dan met dat geld niet iets beters kunnen halen. Maar dan zou je misschien toch op zijn minst wel iets gelijkwaardigs kunnen gewoon halen. Gewoon de prijs verhogen, of hoe werkt dat? Ja, nou ja, ik verwacht eigenlijk persoonlijk dat er niks gebeurt. Niks gebeurt, dat hij gewoon nog dit seizoen blijft. Ja. Eentje die ook ineens heel graag wil blijven. Volgens mij de vorige transferperiode nog heel erg longte naar andere clubs. Dat was Geraldo Becker. Maar die heeft nu ineens gezegd dat hij het prima naast zijn zin heeft en heel graag wil blijven bij ADO. Nou, het verrast me niet zo. Want ik ben niet zo heel erg onder de indruk de laatste tijd van hem. Maar goed, dat is een persoonlijke mening. Ja. Okay. Er is één speler inmiddels wel bij ADO weg. Of die gaat verdwijnen. Dat is Bas Kuipers. Helaas niet Nick Kuipers. Want dat is ook niet echt een speler waar ik heel erg van onder de indruk ben. Ik mag het hier misschien niet zeggen, maar ik doe het toch. Maar Bas Kuipers die gaat naar een club in Roemenië. Oh, oké. Okay. Ja. Dus, Zijn Bas en ik broers of zo? Nee, helemaal. Toevallig dezelfde. Ik geloof dat half Nederland Kuipers heet. Jij kent het toch ook nog wel een paar? Ja. Ik had het toch gezegd. En als elke keer had hij een belangstelling van het Turkse Galatasaray. Nou goed, dat wachten we dan maar even af. En dan is er zaterdag weer zaterdag gaat de competitie weer beginnen. Dan gaan we er weer tegenaan. Dan kunnen we gelijk aan de bak. Thuiswedstrijd? Ja, in ons eigen staan. Ik heb er zelf wel weer zin in hoor. Hey. Tegen wie spelen ze? Tegen VVV Venlo van Maurice Stijn. Oké. Okay. Maken ze daar een kans voor om te winnen? Nou ja, ik hoop het. Beetje lastig. Ik hoop het. Ik durf daar niet veel van te zeggen. Dat is de uitwedstrijd is al geweest, hè? Ja, toen hebben ze hem wel gewonnen, volgens mij. Ja, volgens mij wel, ja. Ik meen meteen dat ze die gewonnen hebben. Dus, moet toch lukken dan. Maar Maurice Stijn doet het toch helemaal niet slecht met zijn club. Dus. Nee. Okay. Nee. Nou, hey, dankjewel. Ja, graag gedaan. En we horen volgende week wel wat het geworden is. Ja, precies. Als ik met de traan in mijn ogen zit, dan was niet goed. Ja, we zien het altijd al in je gezicht als je binnenkomt. Ja. Echt, hè? Bijna 2 minuten voor 11. We gaan zo dadelijk plaatsmaken hier op Den Haag FM voor het prachtige programma Radio Tonka. Haagse underground radio met natuurlijk tussen 11 en 12 Faïda. Veel succes straks, Faïda. Yes, have fun, Faïda. Met je mooie, rustige uitzending met een bijzondere muziek. Ja, ze ligt ons in slaap, hè? Dat heeft ze een keer uitgelegd. Ja, precies. Goed in slaap om 12 uur. Morgenochtend hebben we natuurlijk Justin Verkijk en waarschijnlijk Rogier Heimgartner met natuurlijk Haagse ochtendradio tussen 7 en 10. Wij zijn er volgende week zondag weer. Dan gaan we het hebben met Jeffrey Keus. Onder andere over een interactief journalistiek project. En we gaan het ook hebben, heb ik begrepen, over warmtepompen. Wat is nou precies een warmtepomp en hoe werkt die en zo? Want dat is natuurlijk best wel een beetje actueel. Ja, wil ik ook wel eens weten. Maar goed, dat gaan we dus volgende week doen in Mediamix om 10 uur 's avonds. En hou ondertussen even de website in de gaten van mediamixonline.nl. Dat is toch een uitvinding van Diederik Samson, of niet? Dat weet ik niet. Is dat zo? Ik weet het ook niet. Ja, hij is wel natuurkundige. We hebben nog een plaatje voor jullie in petto tot de mededeling en het nieuws van 11 uur. Rukki Sup. Ja, ik maak ervan Rukki Sup. Maar Rukki Sup. Mijn Noors is ook niet meer wat het geweest is. Nee, mijn Noors ook Rukki Sup. Niet. Ze komen in ieder geval uit Noorwegen. Ze maken elektronische muziek. En het is een nummer uit 2001. En natuurlijk een ruimtevaartgerelateerd nummer. Want hoe kan het ook anders? Het nummer heet In Space. Tot volgende week. Doei doei. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren. De uitzending wordt een dag later om 10:30 's ochtends herhaald.
Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De internetfaciliteiten en studiohardware voor Daily Minutes worden gesponsord door 70MHzShop.nl. 70MHzShop.nl. En microfoon naar retour.